ik heb op dit moment volgens mij een hele bijzondere gast. Want ik heb hier te maken met Stina. Klopt dat? Stina, jij bent poetsvrouw van? irelatiegeschenken.nl. Je bent poetsvrouw van irelatiegeschenken.nl. En wat is jouw rol hier op deze beurs? Ja, eens eventjes die ondernemers hier eens een beetje afstoffen, want dat stoffige imago dat mag wel even weggepoetst worden. Ja, is dat zo erg? Zijn ze stoffig, al die ondernemers? Ach, dat willen niet weten. Niet normaal. Echt niet normaal. Maar we hebben hele frisse ideeën bij irelatiegeschenken.nl. En dat moeten bij ons zien. Ja. Ik zorg ervoor dat allemaal die mensen fijn stilstaan bij onze stand. Ja. En waar is die stand? Want ik schakel spontaan over op het Venroods, merk ik. Oh, dat is goed. Nou ja, dat is natuurlijk op de ondernemersbeurs in Venray. Dat is wat jullie moeten zien, mensen. The place to be. Ik hoor net praten over frisse ideeën bij irelatiegeschenken.nl. Wat zien die frisse ideeën dan? Nou, wij zorgen ervoor dat mensen, de bedrijven, dat die toegepaste ideeën, dat die uitgewerkt worden in de relatiegeschenken. Wij passen de relatiegeschenken aan het bedrijf aan, zodat het past bij het bedrijf. Heel belangrijk. Mensen moeten de naam van het logo en het bedrijf moet op het product duidelijk herkenbaar zien. En dan herinneren mensen zich die naam. Dan krijgen mensen weer nieuwe verkoopimpulsen en kopen ze nieuwe producten bij het bedrijf. Heel belangrijk. Hey, en waarin onderscheidt irelatiegeschenken.nl zich nou van andere relatiegeschenkenbedrijven? Nou, we hebben bijvoorbeeld een keuzewebsite. Heel veel mensen kennen het Pluim-ID. Dan krijg je een code en dan kunnen op internet diverse cadeaus uitzoeken. Nou, wij onderscheiden ons dat wij bij de keuzecadeau allerlei producten van de regio erop hebben staan. Allerlei ondernemers uit de regio en uit de plaatselijke buurt, die staan op die site. En dan kunnen dan inderdaad de klanten of het personeel kan daar leuk cadeaus uitzoeken. Heb je daar wat kleine concrete voorbeelden van? Ja, bijvoorbeeld ijs kunnen ze bijvoorbeeld bij Passie in Horst. Je hebt de B-curve, daar kunnen ze het besteden. Zo zien er eigenlijk heel veel bedrijven. De Cleopatra, de ondernemer van het jaar, daar kunnen bijvoorbeeld lingerie uitkiezen. Dus het is echt heel breed wat je kunt kiezen. Hartstikke mooi. Ik had het net over stoffige types. Hoeveel hebben er inmiddels aangehaald hier op de beurs? Oh, dat wilde niet weten. Ik heb er toch zoveel afgestoft. Maar allemaal die mensen die lopen er nou weer fris en fruitig bij. Dus dat is geen enkel probleem. Hey, tot slot, want we gaan dit gesprekje afronden, want geen moet zo meteen weer duchtig stoffen. Waarom moeten volgend jaar alle mensen van Venray hier naar deze vakbeurs komen? Dit is gewoon the place to be. Dat willen we niet missen. Allemaal die dingen, die nieuwe dingen waar mensen mee bezig zijn, dat moeten we gewoon gezien hebben. Dat willen we echt niet missen. Je moet gewoon hier komen. En waar zie je hier van? Zeg het nog één keer. irelatiegeschenken.nl. Goed zo, dankjewel voor dit gesprek en poetsen nog, Stina. Dat zal ik zeker. Oké, hou je. Hoi je.